De Duitsers noemen het een wekman, maar Limburgers hebben er, afhankelijk van waar ze woont, een hele andere naam voor. Piepenspringer, stoeteman, miggeman of zelfs klaaskoek. Dit is echt een traditie die past bij deze tijd van het jaar. Een brood gebakken in de vorm van een menke en die heeft dus een witte piep in de mond. Vooral bij onze Oosterburen is deze traditie nog springlevend. En de bakker uit de Duitse plaats Wiekraat, Axel Beren, die wilde graag de grootste wekman ter wereld bakken. Wir backen heute den weltgrößten Weckmann, also versuchen den natürlich zu backen. Und das ist schon eine Aufgabe. Zijn bedoeling is een wekman te bakken van maar liefst 7 meter lang. En dat zou een wereldrecord betekenen. Afgelopen weekend vond de optocht van Sintermechter plaats in Schafraat. Het ideale moment om een poging te wagen om in het Guinness Book of Records te komen. De bedoeling is om de kinderen die metlopen in de Sintermechterstoet allemaal een stukje van 's werelds grootste wekman aan te bieden. Wir backen 6, 7 bis 8 Teile des Weckmanns. Die werden dann zusammengesetzt und wir kommen auf jeden Fall auf über 7 Meter mit Sicherheit. Tot op de centimeter nauwkeurig werden de wekman opgemeten en uiteindelijk kwam hij uit op 7 meter en 40 centimeter. Een wereldrecord. En zo werd een stukje onvervalste traditie uit onze regio weer doorgegeven aan een nieuwe generatie. Und wie schmeckt's? Der nichts da.